Hey. Dan moest er even snuffelen. Dat moet een mooie kadaver moeten. Ik heb per hoen en daar ben je natuurlijk regelmatig maar de dik uit. En ik denk een hier of 30 verlien. Toen vond ik hier achter de oude ijsbaan hier in Baldert in december, want dan droeg je het mooi, een platrieden kikkert. Dus daar schreef je een tijdje na en toen dacht ik, oh, neem ik maar. Ik vond het leuk dat die, hoe mooi die opdroegen wie. En nou, er zit dan nog wat structuur in. Dus ja, en op een bepaald ogenblik bedacht ik van ik kan zelf. Dus toen ben ik eigenlijk gewoon kadavers maag nemen, dat ik dacht ik kan ze zelf ik wil droegen. En ja, staren gewoon is, toen heb ik eens een keer van een kop kennen per poorten en een droeg een kalabasje, heb ik eens een liets vogeltje maken. En toen had ik voor het eerst iets van, oh wat leuk eigenlijk dat je, zolang het een kadaver is, dan is het vies en akelig en zodra je het in moet zetten, dan komt het wel wat tot leven, zeg maar. Dus dan komt er wel wat karakter in. De komende minuut gaat het leven van Epke Zonderland veranderen. Wij zitten op het puntje van onze stoel en hij gaat aan de rekstok in gemengde greep, zoals we dat van hem gewend zijn. Gaat omhoog. Ja. Het verhaal van deze is, mijn vrouw heeft dit bakje gekocht en die vroeg mij van, Herkes, totdat ik wat inmaatje. Nou, ik zei vast wel. En even later gaat ze zelf naar mijn atelier en ze komt maar die twee buizenpoorten met waarom en die zet ze er zo mooi in. Nou, dan heb ik tijdens een tijdje en dan zit de sjen en dan kom je dus weer op dat soort groeiproces dat ik dacht van, oh, ik maak je er. Ik heb wat kikkertjes nog in de vriezer lezen, die krijg ik dan van kennis, die kweekt die dingen. En zo heb ik er een rekstokje maar een kikkertje van maken. Het is ongewoon eigenlijk, ja. Dus, en het mooie is eigenlijk, zodra als er wat van maakt is, dan ik zeg wel eens, ik jou de deer een ziel. Wist wel, er komt iets, komt weer wat in en dat weer de voor het niet net. Nou, in eerste instantie heb ik het altijd voor mezelf dingen. Omdat ik eigenlijk wel wat in de gaten hier, en dat kwam in eerste instantie door mijn vrouw en de band. Ik wil, al meestal de band, die vonden het natuurlijk maar vies en akelig en goor wat hun hype maken. Nee, ik verkeep je net. Dat zijn allemaal mijn babytjes eigenlijk, mijn dingetjes. En ik ken er geen afstand van doen. En tegelijk heb ik iets van, ja, wat is de waarde dan? En dan krijg ik er yield voor en dan keep ik wat voor en is alles fut. Nou, ik heb er heel lang mee omworsteld van hoe neem je zoiets, want ja, hoe moet je dat nou? En wat je en de vrienden kwam er een verslagjouwster van de Balderse kranten bij mij naar door, die wil graag een stukje daarover schreeuwen. Dus die had je west en wat foto's maken en toen kwam het in de kranten en toen stond er een grote kap boven, kadaverkunst. En toen dacht ik van, ja, ik denk dat is niet een keer, dat dekt de hele lading. Kadaverkunst is voor mij wel het juiste woord eigenlijk ervoor.